Doe eens gewoon in jullie zorgen. Kijk dan. Niet. Er is een speciale verrassing voor u twee. Ja, er moest wel kijken, we moesten daar nog weer kijken. Je denkt dat niet voor die joeksies toch? Ik snap er niks te krijgen. Goed, voor u een speciale verrassing, omdat we dadelijk allebei gaan afrijden. Geniet hoe dan. Goed, dames, fantastisch. De reden waarom deze twee dames dansen voor de heren prinsen, dat zal duidelijk zijn wanneer terug. Want dit is namelijk Bo. En Bo is de zus van Giovanni. En dan hebben we hier Jill. Jill is de zus van die. Dus dit is een heel bijzonder moment voor u natuurlijk. Oké, even is het afgelopen voor u voor dit al heel snel. Dames, hartelijk bedankt. Keren en Butemars is afmars.